bestaat een grote verontwaardiging bij inwoners van Lelystad en Zeewolde die gebruik maken van stadsverwarming. De prijs die zij namelijk betalen voor hun energie is fors gestegen. Dat klinkt natuurlijk allemaal logisch in een tijd waarin de energietarieven omhoog gaan. Maar veel afnemers van stadswarmte vinden het erg oneerlijk dat zij ook daar de dupe van worden. Er is namelijk landelijke petitie gestart waarmee hiertegen wordt geprotesteerd. En die petitie is inmiddels al 17.000 keer ondertekend. Ik ga erover praten met Jarno Volmer van de ChristenUnie in Lelystad. Meneer Volmer, goedemiddag. Goedemiddag. Ja, u woont zelf in de wijk Warande, hè, in Lelystad. Daar wordt ook gebruik gemaakt van stadswarmte. Gaat u ook meer betalen? Jazeker, en fors meer. Ik ben geschrokken van de rekening, ondanks dat je weet dat er natuurlijk een verhoging aan zit te komen. Ja, en hoeveel meer gaat u betalen? Nou, mijn gezinssamenstelling uit 5 mensen, betekent toch gauw 70, 80 euro per maand extra. Ja, en dan heeft u het nog niet over de vastrechtkosten, neem ik aan. Dit gaat puur over het voorschot dat u betaalt. Dit gaat puur over het voorschot wat we betalen. En de prijsverhoging die is vastgesteld per 1 januari. En natuurlijk weet je dat er een verhoging aankomt, hè, want je hebt de discussies echt wel gevolgd. Maar doordat het zo laat vastgesteld is door de autoriteit Consumentenmarkt, dat er maximaal 67% verhoogd kon worden, hebben de energieaanbieders Vattenfall en natuurlijk in het geval van Lelystad hun tarief op 1 januari pas gepubliceerd. En ja, op mij kwam dat echt wel over als een overvaltactiek. Ja, toen u wist van die petitie heeft u ook gelijk gedacht, die ga ik ondertekenen waarschijnlijk. Ik heb hem inderdaad ondertekend en in de Warande groep in elk geval gedeeld. Ja, nou is het natuurlijk zo dat mensen met stadsverwarming, die zijn feitelijk al van het gas af. Hè? Dat is iets wat de overheid graag wil, dat alle woningen van het gas afgaan. Nou, dan heb je al stadsverwarming, prima. Is het daarom ook dat het zo oneerlijk voelt dat u als gebruiker van stadswarmte en al die andere mensen die stadswarmte hebben meer gaat betalen? Nou, het voelt natuurlijk oneerlijk in die zin is dat de gasprijs gestegen is en dat je relatief geen gas gebruikt. Hè. Er wordt wel door en natuurlijk en door Vattenfall iets gas gebruikt qua bijverwarmen, maar niet de volle map. Nee. Er is natuurlijk een keuze gemaakt door de Rijksoverheid om te zeggen we gaan geen gas meer winnen in Groningen. Dat heeft een prijsstijging van gas tot gevolg, maar moeten dan de mensen die stadsverwarming gebruiken daar de dupe van worden? Nou, dat is denk ik de vraag die op dit moment heerst. Ja, want mensen die nu op het punt staan om te denken, ja, ik ga inderdaad van het gas af en die zouden als optie kunnen nemen stadsverwarming, of is dat niet mogelijk? Nee, dan moet je echt wel in Lelystad in de wijken wonen, zoals de Landstrekenwijk en de Warande als we over Lelystad praten. Mm-hmm. Maar we hebben natuurlijk in Lelystad een hele warmtetransitie, want we willen uiteindelijk voor 2050 overal van het gas af. Ja. Dan moeten die alternatieven wel betaalbaar zijn. En op het moment dat ze dat niet zijn, ja, dan heb je echt een stevig gesprek met elkaar. Want als gemeenteraad hebben we dat ook aangegeven, dat we willen dat de energietransitie, zoals dat met een duur woord heet, betaalbaar blijft voor iedereen. En iedereen moet kunnen meedoen. En dan maakt het niet uit in welke wijk je zit. Nee. En dat lijkt hier nu toch wel scheef te gaan groeien, dankzij de koppeling met de warmtewet. Ja, precies. En je hebt natuurlijk ook echt helemaal geen keuze. Hè? Kom je in die wijk te wonen, in zo'n wijk, dan heb je dus niks anders te kiezen dan stadsverwarming. En vaak ook maar één aanbieder. Ja, dat klopt. Ik zit voor de Warande vast aan de aanbieder en natuurlijk. En in de Landstrekenwijk zitten de bewoners al daar, zitten vast aan Vattenfall. Je hebt daar geen invloed op, helaas. Zou dat moeten veranderen, vindt u? Nou, je zou dus als via de Rijksoverheid en via de autoriteit Consumentenmarkt kan je natuurlijk die koppeling met die warmtewet loslaten en überhaupt mogelijk maken is dat je energie, warmte kan afnemen bij de verschillende aanbieders. Ja. Vattenfall heeft hier de centrale in Lelystad gebouwd. En natuurlijk is feitelijk daar klant, maar die berekent natuurlijk die prijzen door. Nou, en het gekke wat er nu gebeurt en waar ook de verontwaardiging over ontstaat, je hebt geen keuzevrijheid per wijk, maar de inwoners van de Warande betalen €3,50 per gigajoule meer dan de inwoners van de Landstrekenwijk. Ja. Ja, dan zou je daar dus eigenlijk wel een keuzevrijheid in willen hebben. Om voor jezelf het meest gunstigste eruit te halen. Ja, dat is niet eerlijk inderdaad. U bent natuurlijk niet alleen inwoner van de wijk Warande. U bent ook raadslid, hè, van de ChristenUnie in Lelystad. U heeft vragen gesteld aan het college. Welke? Nou, dat zijn er een hele rits. Beknopt voor de eerste. Beknopt. Eerst
Het is pas eind december natuurlijk bekend geworden dat er maximaal met 67% verhoogd kan worden. Nou, is het college in gesprek geweest met de partijen hierover, dus over deze prijsstijgingen. Dan, hoe verhoudt zich deze prijsstijgingen voor stadsverwarming ten opzichte van andere vormen van verwarming, bijvoorbeeld gas? Dus is dat in balans, ja of nee? Is het college in staat om samen met bijvoorbeeld het college van BMW uit Tilburg op te trekken, die ook een gesprek aangaan met de aanbieders? Nou, en ik weet dat daar de wethouder inmiddels positief op gereageerd heeft. Maar ook een hele andere vraag. Er zijn mensen die zonnepanelen reeds hebben. Nou, ja. Wij weten dat de Rijksoverheid compenseert via de elektriciteitsrekening. Nou, het mooie is, of nou eigenlijk het minder mooie is, komt dat er nu zometeen op uit dat als jouw energierekening voor elektriciteit nul is, ja, dat je 400 euro krijgt. Negatief ja. Vergoed. Ja. Nee. Ja, dat zou toch helemaal wat zijn? Compensatie natuurlijk voor nul. Die nu ervoor en geïnvesteerd hebben in duurzame alternatieven, ja. Kunnen die op de goede manier meekomen en worden die op de juiste manier gecompenseerd voor hun verlies aan extra prijsstijging in warmte. Ja, ja, ja. Nog even heel kort tot slot, want u heeft gezegd, nou die prijzen, natuurlijk mag, hè, volgens de regels is het zo dat die prijzen mogen stijgen van stadswarmte. Toegestaan is 67%. U heeft ook berekend, het is wel 88% gestegen. Dat zou eigenlijk zeggen dat, ja, dat ze veel meer stijgen dan dat eigenlijk mag. Nou, dat zouden ze sowieso terug kunnen draaien natuurlijk, als dat zo is. Ja, dat kan sowieso teruggedraaid worden, alleen in de communicatie, en daar verbazen we ons als inwoners echt in de warande ook over, is in de communicatie stelt en natuurlijk is dat zij de prijzen totaal verhogen met 54%. Ah. Nou ja, toon dat maar aan en leg maar uit is hoe dat zit. Ja. En dat is ook de vraag die we stellen aan het college. Breng dat nou eens voor ons in beeld. Ja. He, want uiteindelijk heeft het stadsbestuur het contract afgesloten met en natuurlijk voor de wijk Waronde. Ja. En mag je dus het stadsbestuur daar ook op aanspreken, is van wat heeft dit voor gevolgen voor bewoners? Zeker nu de situatie gewoon in een half jaar tijd, want daar praten we feitelijk over, mm-hmm, zo ontzettend omgekeerd is qua nadeel voor bewoners met een stadsverwarmingaansluiting. Ja, ja, het is helemaal duidelijk. We hebben trouwens voor u ook, niet alleen voor u, maar ook voor iedereen die daarmee te maken heeft, leverancier en natuurlijk nog eventjes geprobeerd te bereiken. Die hebben nog niet gereageerd. U wel, hartelijk dank daarvoor, meneer Volmer van de ChristenUnie in Lelystad.